was eventjes checken, maar het is allemaal goed gekomen. Welkom, welkom, welkom. Hartelijk welkom bij het leukste feestje hier, dames en heren, in Sherwood Forest. Dit is, dames en heren, jongens en meisjes, de hele eer dat jullie hier mogen zitten, namelijk, dat moest ik zeggen van Squad. De handplek van de Skunks. De grote rockband van Walibi Holland, dames en heren, die vanmiddag om 3:30 op het hoofdpodium gaan optreden. Voor dit proberen ze zoveel mogelijk fans te gaan scoren die op hen gaan stemmen. Ze gaan een kort promotie optreden. Alsof dat wat zo mooi. Ja, gewoon als je optreden gaat helpen, Squad. Niet zo negatief. Kom op. Je bent best wel in om te gaan winnen, maar dan moet je wel even aan het publiek laten zien waarom je doet wat je doet en hoe goed je het wel niet kunt. Ik ga je gewoon aankondigen. Namens de jongens en meisjes, geef ze een applaus. Ze gaan optreden. De Skunks. Geweldige opbed. Mooie opbed. Goed. Heel goed. Lokaal. Jongens, wat is dit nu? Ik verwacht dat jullie wat gaan doen. Even lekker achter de présence uitgeven. Optreden. We gaan helemaal niet optreden. Ja, die optreden? Hoe bedoel je? Je kunt er niet maken, man. Moet al die mensen hier dan nog niet? Vertel. Ja, weet ik veel. Een rondje in het reuzenrad, pizza uit de score aan de overkant. Laat ze het lekker zelf uitzoeken. Dat kun je echt niet maken. Die mensen zijn hier helemaal speciaal voor opgetreden. Ze hier naartoe gekomen omdat jullie optreden te gaan kijken. Waarom wil je Weet niet? je wat het is? Nee. Het heeft gewoon geen enkele zin. Wat? Die wap is zo enorm populair geworden met hun gezellige kleurtjes, vrolijke liedjes en dat schitterende podium. Ja, en dat leuke blauwe wijfie. Ah, die. Kop dicht. Ja, maar luister, je moet wel een beetje je best doen, Squad. Je moet Ja, er niet geloven. kom op nou. Weet je wat jouw probleem is? Je probeert het niet eens. Ja. En wie niet waagt. Wie niet wint. Zo is dat. Wie niet wint. Ja, nou, maar hoe komen we dan over die wap heen? Ja, luister, Squad, ik zal het je vertellen. Het gaat uiteindelijk allemaal om de X-factor. Het gaat om de gunfactor. Mensen moeten je gunnen. Bijvoorbeeld Frans Bauer. Dat is een hele goeie, toch? Die gun je het ook. Die man die verdient het gewoon. Frans Bauer? Ja, dat wel. Logo, luister, het is niet de bedoeling, we hadden afgesproken met Marcel de Supervisor, dat jullie iets gaan doen waar jullie zelf goed in zijn. Niet Frans Bauer na gaan doen, een stukje rocken, lekker een potje rocken, met een gitaar erbij, lekker zingen. Oké, we zullen ze laten zien wat wij in huis hebben. Heel fijn, hartstikke mooi. Maar vertel wel even van ons, wat ga je doen? Zo wel belangrijk. Dat is ook niet. Ja. Jongens, werkmeeting, nu! Nou, een bandmeeting, dames en heren, plenair overleg, maar het ziet er nou uit dat ze toch gaan optreden, dat het toch een spectaculair nummer gaat worden. Ik kan je wel vertellen, het helpt als ze gaan optreden, dat ze wel even een beetje aanmoedigen. Wat zeg jij daar? Nou, ik zei gewoon dat het gaat helpen als jullie een beetje gaan aanmoedigen, een beetje roepen. We want Skunks, dat soort dingen. Ja, daar was ik mee bezig, maar jij onderbreekt me weer. Ga even lekker doen wat je goed in bent, Squad. Dames en heren, jongens en meisjes, hier zijn de Skunks, de rockband van Walibi Holland, met een fantastische nummer. We want Skunks. Geef dus alsjeblieft een daverend applausje. En de dansen natuurlijk, hè. We want Skunks! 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 This is not your baby boy. We're going straight from the danger zone. We're gonna steal and crack and stone. The Skunks are bad, bad to the bone. Skunks, dames en heren, geef ze alsjeblieft een Zo mooi gedaan. Super, Ja. iedereen denkt mee! Het zei toch mogelijk dat iedereen zou meedoen? Het is jullie feestje. Klaarstaan! We doen er nog eentje! Welke dan? Frans Bauer? Lokaal! Schat, dat kan best wel! We hebben vorig jaar toch die rockversie gemaakt van Fransie Bauer? Oh ja! Zullen we die er even in knallen dan? Is die Red Bull ook niet tevreden? Ik ben broos hoor. Whatever! Inderdaad, whatever. Nou, dames en heren, jongens en meisjes.
Ze hebben zwaar te pakken. Het ziet er toch naar uit dat ze nog 1 nummer gaan doen. Ze hebben een eigen remake gemaakt van Frans Brouwer. We gaan er naar kijken, we gaan er naar luisteren. Dames en heren, de Skunks wederom. Ik kwam jou tegen, oh hey yo. Jij was verlegen, oh hey yo. Ik loop nu al dagen, oh hey yo. Want ik wil jou vragen. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. In de uur van de dag denk ik steeds aan jou af. Alleen jij maakt me blij. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Zeg me laat niet en ja, want ik kijk naar jou aan. Kom vanavond bij mij. Kom vanavond bij mij. Oh, Loco, je drum vast. Vals? Kan dat dan? Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. In de uur van de dag denk ik steeds aan jou af. Alleen jij maakt me blij. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik wacht op die zoen. Kom vanavond bij mij. De Skunks, dames en heren, geeft u zoals ze die nog even mooi gedaan, vindt u. Maar u bent natuurlijk altijd degene die het uiteindelijk beoordeeld heeft. We gaan nu lekker meet en greeten, dames en heren. We gaan op de foto met de favoriete characters. En je mag Oh, ook leuk, de meet en greet is begonnen hoor. Ja, Motif, ja. Ik wil met jou op de foto. met wie motief? Met Greet. Ah joh, met Greet. Dat is Greet.